Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Van Marem de ministerraad heeft ontmoet. Daar gaat het om Eddy van Marem, de nieuwe staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties. Hij is afgelopen zondag begonnen aan een bezoek. Eerst Sint Maarten, toen Aruba, nu Curaçao. En hij bezocht gisteren onder meer de ministerraad, ook het parlement. Hij heeft ook de gouverneur ontmoet. En op die manier leert hij de mensen kennen. Het is een kennismakingsbezoek. Tijdens de ministerraad is er uitgebreid gesproken onder leiding van vicepremier Javier Silvania. Zoals bekend is voedselzekerheid een belangrijk onderwerp voor de staatssecretaris. En Silvania heeft hem daarover geïnformeerd. Volgens hem levert Curaçao, is hij bezig met de verbetering van de agrarische sector op het eiland. En is er ook veel aandacht juist voor die voedselzekerheid. Van Marem heeft verschillende bezoeken gisteren afgelegd. Ook vandaag bezoekt hij verschillende projecten, ontmoet hij veel mensen. Hij ging onder meer naar Hoffi Cascora, een ecoboerderij gerund door jonge lokale ondernemers. Maar hij bezoekt bijvoorbeeld ook een supermarkt. In de volgende uitzending van Extra Journaal zullen we meer aandacht besteden aan de persconferentie die Eddy van Marem vandaag gaat geven. Bestuurscollege Bonaire weer volledig. Het was geen makkelijke vergadering. Het werd een keer zelfs geschorst omdat er allerlei discussies plaatsvonden binnen de eilandsraad van Bonaire. Maar gisteren is er tijdens de eilandsraad besloten dat 2 nieuwe gedeputeerden in het bestuurscollege zitten. En daarmee is het bestuurscollege op Bonaire weer volledig. Het gaat om Peter Silberi en Anthony Weber. Samen met Clark Abraham vormen zij nu het bestuurscollege op Bonaire. Die wordt gesteund door de Partido Democraat, M21 en de fractie Vrolijk. Dan gaan we naar demografische druk drijft zorgkosten op. Dat is een persbericht van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Die concluderen dat stijgende kosten als gevolg van vergrijzing de houdbaarheid van het Curaçaose zorgstelsel op lange termijn bedreigt. Het onderzoek is gedaan en daarin zijn verschillende projecties opgenomen voor de zorguitgaven tot 2050. De bevindingen zijn duidelijk. Als er geen ingrijpende hervormingen worden doorgevoerd, krijgt Curaçao te maken met een scherpe stijging van de zorgkosten. En dat heeft onder meer met de vergrijzing te maken. Het is een onderzoek dat is uitgevoerd door Juvenci Pacial. Hij is specialist bij de Centrale Bank en op basis hiervan zal er in ieder geval ook door de overheid moeten worden gekeken naar de duurzaamheid van ons zorgsysteem, aldus de Centrale Bank. Seintje stelt vragen aan Pisas over Silvania. Oud-minister van Economische Ontwikkeling en huidig statenlid voor de PNP, Rui Sandro Seintje, heeft vragen gesteld aan minister-president Gilmar Pik Pisas over het gedrag van minister Silvania op sociale media. Volgens Seintje vertoont de minister een ongekend gedrag op sociale media, maar hij neemt het hem vooral kwalijk dat Silvania zich beledigend heeft uitgelaten over minister van Staat Maria Liberia Peters. Hij heeft haar volgens Seintje beledigd. Daar zijn wel excuses voor in de plaats gekomen, maar de minister en de partij MFK hebben allebei niks laten weten. En volgens Seintje zouden die wel van zich moeten laten horen in dit geval. Vrouw overvallen in eigen auto, dat gebeurde gisteren. Toen moest de politie naar Sabana Hundu. Er was een vrouw slachtoffer geworden van een overval. Ze vertelde tegen de politie dat ze daar zat in haar witte Toyota Corolla. En plotseling werd ze verrast door enkele personen in een voertuig dat naast haar stopte. Een van de mannen uit die auto stapte uit en beroofde de vrouw. Ze vertrokken met haar voertuig en ook met haar bezittingen, waaronder haar telefoon, contant geld en een laptop. Later, toen ze met de politie sprak, bleek dat de auto aangetroffen was in Cerro Fortuna, maar alle bezittingen waren uit de auto gehaald. De vrouw krijgt dus wel haar auto terug, maar de zaak wordt verder onderzocht.
Dronken man veroorzaakt ongeluk. Dat gebeurde ook gisteren bij de rotonde bij Santa Rosa. De meldkamer van de politie die stuurde een patrouille daar naartoe nadat ze een melding hadden gekregen. En bij aankomst troffen ze een man aan die onder invloed van alcohol was. Hij gaf aan dat hij zijn scooter bestuurde en op een gegeven moment de controle verloor en ten val kwam bij de rotonde. Omdat de man dronken was, verzocht de politie om een takelwagen om de scooter te vervoeren. De man gaf aan dat hij in de buurt woonde, waarna de politie hem toestond om met de takelwagen mee te gaan en bij zijn huis uit te stappen. Opmerkelijk verhaal. Botsing op de Koraalspechtweg, dat gebeurde ook gisteravond. Er was een auto die in botsing is gekomen met een scooter. Het gaat om het niet verlenen van voorrang. Er moest een ambulance komen om de scooterrijder te helpen, aangezien hij verwondingen had opgelopen aan zijn hoofd, arm en been. De ambulance heeft het slachtoffer naar het ziekenhuis vervoerd voor verdere medische behandeling. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van de eerste 7 nieuwsberichten. We hebben nu een break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. In het hele Caribische gebied en ook in Amerika wordt met zorg gekeken naar de ontwikkeling van Erin. Een nu nog tropische storm, maar dat kan elk moment veranderen en dan wordt hij officieel een orkaan. Het lijkt erop dat Erin in de richting gaat van de bovenwindse eilanden Sint Maarten, Saba en Sint Eustatius. Er lijkt steeds een verschil te zijn tussen de 130, 135, 145 mijl, wat de afstand is waarop Erin Sint Maarten zal passeren. Dat is redelijk dichtbij voor een orkaan en daarvoor wordt er ook veel regen en wind verwacht. Het is nu nog onduidelijk om te kijken hoe heftig de orkaan zal zijn, maar er zijn natuurlijk heel veel maatregelen genomen. En ook de minister van Sint Maarten, de minister-president Luc Mercelina, roept elke keer de bewoners op om waakzaam te blijven. En dat geldt ook voor de bewoners van Sint Eustatius en Saba. Die moeten voorbereid zijn op veel regen, veel wind. Het is nog onduidelijk hoe zwaar de windstoten zullen zijn. Maar de mensen moeten in huis kunnen blijven als het nodig is. En daarvoor hebben ze voldoende water, voedsel, maar bijvoorbeeld ook batterijen, kaarsen en medicijnen nodig. Succesvol voetbaltoernooi op Brionplein. Dat vond gisteravond plaats. Het was een straatvoetbaltoernooi en de afsluiting van een speciaal programma van de Favela Street Curaçao. Dat is een programma dat straatvoetbal gebruikt voor persoonlijke groei. Binnen dit programma werken jongeren 1,5 jaar lang aan zelfvertrouwen, leiderschap en vaardigheden om positieve rolmodellen te worden op Curaçao. Het is een mooi project en de afsluiting was dus voor iedereen toegankelijk. Een voetbaltoernooi 4 tegen 4 op het Brionplein. En ook hebben de leerlingen heel veel geleerd in de afgelopen 1,5 jaar. Ik zeg leerlingen, eigenlijk kun je beter zeggen jongeren.
Summer Games opnieuw van start. Dat was een succes aan het begin van de zomervakantie en het wordt nu herhaald. Jongeren kunnen naar het SDK gaan en voor 2 dagen lang zijn er allerlei sport- en spelactiviteiten. De eerste Summer Games duurde 4 dagen en was zoals gezegd een groot succes. En gisteren kwamen er weer heel veel kinderen met activiteiten bij de SDK, waaronder op het terrein en in het zwembad. En ja, het is vooral het einde van de zomervakantie, want volgende week begint de scholen weer. Dan nog internationaal nieuws. We gaan naar Argentinië. Zeker 100 patiënten zijn overleden door besmette fentanyl. In Argentinië zijn 100 patiënten, zeker 100 patiënten overleden nadat ze in het ziekenhuis de zware pijnstiller fentanyl toegediend hadden gekregen. Die was besmet met een bacterie. De Argentijnse justitie heeft een onderzoek geopend. Volgens een woordvoerder van de Argentijnse president Javier Milei is de besmette fentanyl geproduceerd door het bedrijf HLB Pharma en is de farmaceut verantwoordelijk voor de dood van meer dan 100 mensen. In het ziekenhuis werden in het middel de bacteriën Klebsiella pneumoniae en Rastolini pichetti gevonden. Dat zijn gevaarlijke bacteriën en daarop is bij de Argentijnse geneesmiddelenautoriteit een aanklacht ingediend. De patiënten zijn overleden in ziekenhuizen in de provincie Buenos Aires, Santa Fe, Formosa en Córdoba. En het heeft natuurlijk heel veel commotie veroorzaakt in Argentinië. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er maandag weer met onder meer dus een persconferentie van de Nederlandse staatssecretaris van Marem. En we hopen dat u dan weer kijkt. Het allerbeste, tot ziens, dag.